Lavanya naar voren komt. Yes, Lavanya, could you please come up and yes. Welcome, Lavanya. Go for it. Yeah. Okay, so welcome back. Welkom terug. Great to see you again Leuk om jullie te tonight. zien vanavond. Can I just ask, is there anyone here who was not here in the morning session? Mag ik eventjes vragen, wie was hier vanmiddag niet bij? Beste een paar mensen. Okay, so I'm just going to do a quick summary of the key things we learned this morning. Even een korte samenvatting van wat we vanmiddag hebben geleerd. So we learned that the brain is the most important organ in our body. We hebben geleerd dat het brein, onze hersenen, het meest belangrijke orgaan in ons lichaam is. Even if other organs don't work well, they can be replaced Als de andere organen niet zo goed werken, sommige kunnen daarom worden vervangen. with difficulty. Soms een beetje moeilijk. But the brain, once it's dead, that's it. Maar het brein, onze hersenen, als dat één keer dood is, dan is het ook klaar. So the main thing that's going on in our brain is thinking of thoughts. Het meest belangrijke wat er in onze hersenen gebeurt is eigenlijk het denken, de gedachten. We have about 30,000 thoughts a day. We hebben ongeveer 30.000 gedachten per dag. We learned that with every thought, every attitude, En we hebben geleerd dat met elke gedachte of met elke houding, some special chemicals in the brain are released. dat er speciale stofjes in onze hersenen vrijkomen. They're called neurotransmitters. En die heten neurotransmitters. So we learned about the big four. We hebben het gehad over de grote vier. Do you remember the ones we were here this morning, the names of those big four? Die weten nog een paar namen van die vier. Shout out some Roep names. ze maar. Ook eens even zien, Endorfine. And very good. So we need the big four to feel a sense of happiness in life. Deze vier hebben we nodig om een gevoel van blijdschap en vrede in ons leven te voelen. Science is still discovering there's many more, maybe about 100 at least. Wetenschap is nog steeds aan het ontdekken. Er zijn er wel meer dan vier, waarschijnlijk wel 100. But the big four we know a lot about. Maar van die vier weten we al veel. We learned that your thoughts actually change the structure of your brain. We hebben geleerd dat gedachten zelfs de structuur van je hersenen kunnen veranderen. And by choosing to think a particular way, it enlarges that part of your brain. En door te kiezen om op een bepaalde manier te denken, groeit die kant van je brein. It's a concept called neuroplasticity. En dat concept heet neuroplasticiteit. And if you want to know a lot about it, I would suggest you Google it and read up as much as you can. Als je meer van wil weten, google het even en je kunt lezen wat je wilt. Then I gave some suggestions of how you can grow different parts of your brain. Ik heb een paar suggesties gegeven over hoe je verschillende gedeelten van je hersenen kunt laten groeien en ontwikkelen. Things like having an optimistic attitude to life, Dingen zoals een optimistische blik op je leven hebben. sleeping well, Goed slapen, just movement, beweging, being grateful, dankbaar zijn. so various things like that. Verschillende dingen zoals dat. Then we learned about this whole area called the placebo We hebben ook gekeken naar het placebo-effect and the nocebo. en het nocebo-effect. So many people had not heard of nocebo. Veel mensen hadden niet gehoord van het concept nocebo. Nocebo is when you take a harmless piece of, say, amount of sugar or rice, Nocebo is eigenlijk dat je gewoon een kleine hoeveelheidje suiker of rijst neemt and you take it, en je neemt het. and the doctor, let's say the doctor gives it to you and says you're going to be vomiting, you're going to be sick when you take this. Maar de dokter had gezegd van tevoren, als je dit neemt, dan word je overgeven, word je misselijk. And because you believe the doctor, actually your body does something that makes you sick. En omdat je de dokter gelooft, gebeurt er echt iets in je lichaam waardoor je ziek wordt. So we basically learned that what we believe works out in our body. Dus we hebben ontdekt dat wat we geloven in ons brein heeft een effect op ons lichaam. Which just shows how powerful our brains and our beliefs are. Dat laat zien hoe krachtig ons denken en ons brein is. So that's why even in the Christian life, the Bible is full of God challenging us
to what do we believe. En daarom zie je ook door de hele Bijbel dat God ons uitdaagt en vraagt, wat geloof je eigenlijk? Jesus said the truth will make you free. Jezus zei, de waarheid maakt je vrij. What is truth? Maar wat is waarheid? That's your part to find out what is the truth that God says about us. En dat is jouw werk, dat je gaat ontdekken wat God zegt over jou. Then we also learned today that our thoughts affect two other big areas in our body. We hebben ook ontdekt dat onze gedachten ook nog 2 andere gebieden in ons leven effect op heeft. Our thoughts literally affect every single cell in our body. Onze gedachten hebben invloed op elke cel in ons lichaam. So I gave this example, but if you are someone who's got a lot of angry thoughts, Ik heb hier een voorbeeld van gegeven, maar als je iemand bent die vaak boze gedachten heeft, every cell in your body will carry that anger. dan zal elke cel in je lichaam die boosheid echt in zich voelen. But then the opposite can happen too. Het tegenovergestelde kan ook gebeuren. If you train yourself to look at the good things in life and to be grateful for what's the good things in your life, Dus als je jezelf traint om met dankbaarheid te kijken naar de goede dingen in je leven, you can actually have a happy outlook. dan zul je een blije uiterlijk hebben. And if the predominant thoughts in your brain are happy thoughts and peaceful thoughts, En als het overgrote gedeelte van de gedachten in je leven blij en vol vrede is, that's actually going to be what's going on in every cell of your body. dan zal dat ook gebeuren in elke cel van je lijf. But no one can choose what you think except you. Niemand kan voor jou beslissen wat je denkt, behalve jij. And then we learned that another area that our thoughts affect is our genes. We hebben ook ontdekt dat een ander gedeelte wat ons van invloed heeft, waar onze hersenen invloed op hebben, zijn onze genen. So there are some genes that get switched on at certain times of our lives Sommige genen worden op een bepaald moment in ons leven aangezet, and make us prone to certain conditions, waardoor we op een bepaalde manier vaak gaan reageren. like cancer or depression Zoals kanker of depressie, or fibromyalgia, of fibromyalgie, diabetes. diabetes. But now what science has discovered is that we can switch off those genes. Maar wetenschap heeft ontdekt dat we zulke genen kunnen uitzetten. I.e. we don't need to have diabetes, depression, even certain cancers. Dus dingen zoals sommige dingen zoals diabetes of depressie of sommige vormen van kanker, dat hoeft dan niet. If we work on certain things in our life, Als we op sommige gebieden van ons leven gaan werken. our emotions, Onze emoties, our diet, ons dieet, what exercise we do, welke oefeningen we doen. and the most important thing is actually how we handle stress. Het meest belangrijke is eigenlijk, hoe gaan we om met stress? Stress is one of the biggest causes of conditions in our body. Stress heeft heel veel invloed op hoe ons lichaam reageert. And so this evening I want to particularly talk about stress, Dus vanavond wil ik met name kijken naar stress, anxiety, naar angst and depression. en depressie. So are you ready for that? Ben je er klaar voor? Yes. Good. Goed. Very good. So, excuse me. So I'm now going to explain a little bit to you about your body. Nu ga ik een klein beetje uitleggen over je lichaam. Because your amazing brain Jouw fantastische brein is totally in control of your amazing body. heeft volledig controle over jouw fantastische lichaam. God has given us both amazing brains and amazing bodies. God heeft het ons beide gegeven, een fantastisch brein en een fantastisch lichaam. But if we understand how certain things work, Als we gaan begrijpen hoe sommige dingen werken, we can then realize where we're going wrong with some of our choices in dan life. kunnen we zien waar het misgaat met sommige keuzes in ons leven. Okay, so I'm going to show you a series of slides, pictures, Ik ga je nu een paar afbeeldingen laten zien, to really help you understand how your body is wired. zodat je kunt begrijpen hoe je lichaam in elkaar zit. So some of it might look like a bit of a science lesson, Soms zal het een beetje overkomen als een wetenschapslesje, but I'm going to keep it very simple ik ga het heel simpel houden, and easy to understand. makkelijk om te begrijpen. So the first thing you should understand is that our body has got two automatic systems
that are operating all the time. We begrijpen dat ons lichaam twee automatische systemen heeft, die altijd werken. This is called the autonomic nervous system. Het zijn autonomische zenuwsystemen. You can think of it as the automatic nervous system. Of een automatisch zenuwsysteem. It's always operating 24 hours a day, 7 days a week. Dus je staat altijd aan. Het is 24 uur per dag, 7 dagen in de week. You cannot control whether it's switched on or off. En jij hebt geen invloed op of het aan of uitstaat. Your brain is cleverer than you, in a sense. Je hersenen zijn slimmer dan jij bent op een bepaalde manier. When your brain detects what's going on around you, it will switch into this system into one way or the other. Dus als je hersenen doorhebben wat er gebeurt, dan switcht je automatisch naar wat er nodig is. So what are these two ways? Wat zijn die twee manieren? So you can see on Oscar's side, the sympathetic nervous system. Aan deze rechterkant zie je het sympathetische zenuwsysteem. So all those pictures just show the different parts of our body which are under the influence of that system. En de plaatjes die erbij staan betekenen dus waar heeft dit zenuwsysteem allemaal invloed op. Don't worry if you can't read all those things. Maak je niet zo druk om of je het allemaal wel of niet goed kan lezen. It's just to show you that from our eyes down to our bladder, Het is gewoon om te laten zien dat vanaf onze ogen tot aan onze blaas. lots of our parts of our body are under the control of the sympathetic nervous system. Heel veel delen van ons lichaam zijn onder de controle van dat sympathetische zenuwsysteem. And then you can see on my side, there's a similar pictures of the parasympathetic nervous system. En aan de andere kant zie je het parasympathetische systeem. So you might be wondering, how does it all work? Dus je misschien vraagt je ja, oké, hoe werkt het dan? Okay, so let's look at the next slide. Dit is het volgende plaatje erbij. So this is a very simplified version of what I just showed. Dit is een beetje een eenvoudige versie van wat je net zag. Okay? So let's just imagine a situation. Stel je voor, een situatie. You're walking down the road outside. The meeting's finished and you're walking down the road. Deze dienst is straks afgelopen, je gaat naar buiten, je gaat wandelen op de weg. You suddenly see a black shadow moving over there. Opeens zie je een zwarte schaduw die daar beweegt. You hear some noise. Je hoort wat geluid. Even before you can figure out what is it, Zelfs voordat je aan het bedenken bent wat het zou kunnen zijn, that one of the parts of your brain, which people who were here earlier, called the amygdala. en een van de delen van je brein, voor mensen die hier vanmiddag waren, weet je, dat is je amygdala. That's trained to be aware of your surroundings. Die is erop getraind om afgestemd te zijn op de omgeving. So, in just a fraction of a second, In een fractie van een seconde your amygdala has to decide, is that black shadow a robber or is it a black bin bag flying in the air? in een split second moet je amygdala besluiten, oké, is dat een overvaller of is dat gewoon een tas die in de wind beweegt? But usually the amygdala prepares you for the worst thing. En meestal bereidt je amygdala je voor op het slechtste. Because it wants you to live. Omdat het wil dat je leeft. And so if it's a robber, Dus als het een overvaller is, the way you're going to live is to run for your life, de manier voor jou om leven te blijven is rennen. or you're going to have to beat this robber in his face. Of je moet gaan vechten. But what do you need to do to run or to beat him up? Maar wat moet je doen om te gaan rennen of te gaan vechten? You need your heart to pump faster, Dan heb je het nodig dat je hart sneller gaat kloppen. to send all the blood to your legs and your arms, Om al het bloed naar je benen en je armen te laten stromen. so your muscles can work. Zodat je spieren kunnen gaan werken. You need your lungs to work faster so you can breathe and get all the oxygen in. Dus je longen moeten sneller werken zodat je meer zuurstof binnenkrijgt. You don't need to go to the toilet and empty your bladder Je hoeft niet eerst naar het toilet om je blaas leeg te maken. at that moment. Op dat moment. So even if you had a full bladder, all the sensations would just go. Dus ook al had je een volle blaas, op dat moment is dat gevoel eventjes weg. So
Can you see that's the sympathetic nervous system is for fight or flight. Dus het sympathetische zenuwsysteem is om te vechten of te vluchten. So the way it works is your amygdala tells your body get ready. Dus je amygdala zegt tegen je lichaam vechten of rennen. But the front part of your brain then kicks in a second or two later. En dan komt het voorste stukje van je hersenen, 2 seconden later dan weer. And has a few seconds to work out, is it a black bin bag or is it a rubber? En daarmee ben je eigenlijk aan het bekijken van, nou, is het nou echt een overvaller of is het inderdaad gewoon een zwarte tas die daar ligt? And if it's just a black bin bag, your front brain will tell yourself, oh, relax. En als je inderdaad ontdekt dat het maar een zwarte tas is die daar in de lucht rond ligt, dan zal dat tegen je lichaam zeggen, ontspan. Okay, so that's the sympathetic nervous system. Dus dat is het sympathetische zenuwsysteem. It's only meant to be on for a few minutes or just like 20 minutes, that's all. Het is bedoeld om maar heel kort aan te zijn, dus maximaal 20 minuten. It's to get you out of danger. Het is om je uit gevaar te trekken. The body doesn't like danger. Want het lichaam houdt niet van gevaar. What the body really wants to do is to rest and relax. Wat het lichaam echt wil doen is rusten en ontspannen. So when you're out of danger, your body automatically goes into parasympathetic nervous system working. Dus als je uit dat gevaar bent, gaat je lichaam automatisch over op dat andere systeem, het parasympathetische systeem. If we just switch back to the previous slide, Even een stapje terug naar de vorige slide. it's just important to see this for you'll understand later. Later zul je snappen wat ik hiermee bedoel. But with the parasympathetic, your heart now slows down. Dus naar links met het parasympathetische gaat je hart rustiger kloppen. Your lungs now start breathing normally. De longen gaan weer rustig aanhalen. Your stomach starts to digest the food. Je maag gaat het eten weer verteren. And what it doesn't show here is that your immune system starts to kick in and starts to work again. En wat hier niet bij staat, is dat zelfs je immuunsysteem weer aangaat en weer goed gaat werken. So it's when you're resting and relaxing, Dus het is wanneer je aan het rusten en ontspannen bent, like you're all doing now, als je hier allemaal rustig zit, the body's at rest, je lichaam is aan het rusten, food can digest, eten kan rustig verteerd worden, and your body's killing off any bacteria, virus, en je lichaam is gewoon aan het vechten tegen bacteriën, virussen. any rogue cancer cells running around. Ja, kankercellen die misschien rond zouden kunnen vliegen, is die aan het vechten. Your body is designed to heal itself, Je lichaam is ontworpen om zichzelf te genezen. but only during parasympathetic time. Maar alleen in de tijd dat je het parasympathetische systeem werkt. Okay, so let's now see what goes wrong, or what stress is all about. Dan gaan we even kijken naar waar stress nou eigenlijk echt over gaat. So if we can go forward to this and the following. Okay. So here we've got a picture of a gazelle Hier zien we een gazelle being chased by a lion. die achterna wordt gezeten door een leeuw. So we've just talked about the robber or the black bin bag. We hebben het net over die overvaller en die zwarte tas gehad. Now I want all of you to imagine that you are a gazelle sitting in an African desert. Stel je nu even voor dat je een gazelle bent die in een Afrikaanse woestijn zit. You're sitting Je comfortably, zit rustig, you're eating the chomping on the grass, je bent een beetje aan het eten van het gras. you're resting, you're Je relaxing, rust en je ontspant. you're digesting your Je food. bent je eten aan het verteren. All at once you hear a sound, En opeens hoor je een geluid. you smell the smell of the tiger, the lion. Je ruikt dat de leeuw eraan komt. So remember, the amygdala kicks in. Dus de amygdala gaat aan. It wants to keep that lion safe. Het wil dat je veilig blijft. So everything starts to work to get this gazelle to run for its life. Dus alles wordt in werking gesteld om die gazelle te laten rennen voor zijn leven. The gazelle knows instinctively it can't beat the lion. Een gazel weet instinctief, ik kan de leeuw niet verslaan. So it has to run for it. Ik ga niet vechten, ik moet vluchten. But here's another amazing way that our body works, our Hier is brain toch een works. bijzondere manier waarop ons brein werkt. The brain releases or it controls the release of these three chemicals. Dus het brein heeft invloed op wanneer deze stofjes worden vrijgegeven. Cortisol, adrenaline, noradrenaline. Cortisol, adrenaline en noradrenaline. These are
great chemicals Het zijn fantastische stofjes. because they race around the body Die racen door je lichaam. and make all those things happen. Je maakt dat er van alles gebeurt. Blood to your muscles. Dus bloed naar je benen. You can run for your life. Je kunt rennen voor je leven. In human beings, women have been able to carry like a lorry, to lift a lorry off their child. Je hebt wel eens gehoord dat vrouwen zo sterk werden dat ze een vrachtwagen konden optillen om hun kind te redden. The extraordinary strength can come when these things are released. Die ongelooflijke kracht kan komen wanneer deze chemicaliën worden vrijgelaten in je lichaam. But at some point soon, Maar op een zeker moment the gazelle must either escape the lion, moet die gazelle echt gevlucht zijn van die leeuw, or it will be eaten by the lion. of het wordt opgegeten door die leeuw. If it's eaten by the lion, well, we can forget about that story. En als de gazelle wordt opgegeten door die leeuw, ja, dan is het einde verhaal. But hopefully it's escaped, Maar hopelijk is die ontsnapt. and it now comes to a place of rest, En dan komt hij weer in de plaats van rust. and it goes back to sitting down, Dan kan hij weer gaan zitten, munching the grass. het gras weer eten. Do you also now feel relaxed? Gelukkig, we allemaal weer een beetje ontspannen. En we zijn ontsnapt. But now imagine for a moment if Maar nou denk je eens in that gazelle never got eaten dat die gazelle nooit echt wordt opgegeten, or never lost the lion from chasing. maar dat die leeuw ook nooit echt heeft opgeschud. The lion was chasing it night and day. Dat die leeuw er achteraan bleef gaan, nacht en nacht, dag en nacht. How long do you think this gazelle will survive? Hoe lang denk je dat die gazelle het volhoudt? Not long. Niet zo lang. It'll die of exhaustion. Het zal sterven van uitputting. And the thing is, ladies and gentlemen, for you and me, En het punt is, dames en heren, voor jullie en voor mij, it's not lions chasing us. het zijn geen leeuwen die achter ons aankomen. It's worries about our Het zijn zorgen finance. over ons leven. What are our children going to do? Wat gaan onze kinderen doen? Will I ever marry again? Zal ik ooit opnieuw trouwen? My husband's, mean to me. Mijn man doet gemeen tegen mij. I've got this sickness and I'm just not getting better. Ik heb deze ziekte en ik word maar niet beter. All the worries of life Alle to our zorgen van het brain, leven. all the worries of life Alle zorgen van ons leven to our brain are like a lion chasing us constantly. zijn voor ons brein net als die leeuw die maar achter ons aan blijft rennen. So, that is chronic stress. Dat noemen we chronische stress. And the culprit that damages our body is the cortisol. Dat wat ons lichaam uiteindelijk pijn doet is de cortisol. Our bodies don't like this constant stress. Onze lichamen kunnen niet tegen die constante stress. But many of us don't know how to escape this constant stress. Maar veel van ons weten niet hoe we moeten ontsnappen aan die constante stress. And that's why we look for things that give us a temporary pleasure. Daarom gaan we zoeken naar dingen die ons een tijdelijk pleziertje geven. Or a temporary escape. Een tijdelijke ontsnapping. Do you remember I talked to you about those big four chemicals? Ik had het vanmiddag eventjes over die 4 grote stofjes. So the things that will give you a temporary escape, enough for you to feel good, Dus die dingen die je een tijdelijke ontspanning geven, waardoor je je eventjes goed voelt, are things like the addiction things. kunnen dingen zijn die zorgen voor verslavingen. Addiction to food is a big thing in Europe. Verslaafd aan eten, het is heel een groot ding in Europa. You all know that they say obesity is a big problem. Je hebt waarschijnlijk allemaal gehoord dat obesitas een groot probleem is. But what do you think if I told you about donuts? Denk eens aan donuts bijvoorbeeld. Do you know that the manufacturers make particular donuts Ik heb gehoord dat de ontwikkelaars ervan maken speciale donuts. in this way? Op die manier. Do you have Krispy Kremes Ken je van die Krispy Kremes? in Holland? Not really. Oh, good. Die hebben geluk. They are known to do it like this, but a donut is 50% fat and 50% carbohydrate. Dus een donut is dat 5% vet en een 5% uit carbohydraten. So 50-50 Carbohydraten. is the best combination Dat is de beste combinatie to make you feel comforted. om je even weer ontspannen en verborgen te voelen. It's linked to dopamine. Heeft te maken met dopamine. So that's why once you eat one, Dus dat is ook waarom wanneer je eentje eet,
If you're under stress, Als je onder stress bent, it feels so good. dan voelt het goed. You eat 2 and 3 and Dan eet je 4. er 2 of 3 of meer. And that's why people go to the biscuits cupboard En daarom ga je ook naar de kast om te kijken of er nog koekjes zijn. when they're under stress. Als je onder stress bent. Because they're looking for some relief from this stress. Want ze zoeken naar ontspanning uit die stress. And biscuits will do it En koekjes die helpen erbij. temporarily. Tijdelijk. That's also why people under stress look to alcohol. Dat is ook waarom mensen die onder stress leven kijken naar alcohol. Because alcohol is actually a tranquilizer. Alcohol is eigenlijk iets wat je rustig maakt. Do you know what I mean by that? Tranquilizer? Yes. Yeah? It gives you feel a sense of calm. Daardoor ga je je kalm voelen. Relax. Even relaxed. But the trouble is that after a few hours in your body, alcohol has the opposite effect. Maar na een paar uur heeft het in je lichaam juist het tegenovergestelde effect. It stimulates you, Het stimuleert je dan juist. and then you have trouble sleeping. En dan heb je moeilijk om te gaan slapen. And then you don't need to tell you about the other addictions. En er zijn er ook nog andere verslavingen. Nicotine, Nicotine, gambling, shopping, shoppen, pornography, pornografie, having different sexual partners. verschillende seksuele partners hebben. Basically, people are looking for a relief from the stress that they're Mensen feeling. zoeken gewoon naar een uitweg uit die stress. So how does stress play out when it comes to depression and anxiety? Hoe werkt stress en angst en depressie? Well, thanks to neuroscience Met dank aan neurowetenschappen and the advance in brain scans, en de vooruitgang in brain scans, we've learned some really interesting things about depression and anxiety. we hebben hele interessante dingen geleerd over angst en depressie. By the way, you might think that depression and anxiety are like opposite ends of the spectrum. Misschien zou je kunnen denken dat angst en depressie twee uitersten zijn. And many people think you can only have one or the other. En sommige mensen denken je hebt of het een of het ander. But it's not true. Dat is niet waar. We found that, so when I say we, I mean the medical world, In de medische wereld finds that 85% of people with depression hebben ze uitgevonden dat 85% van de mensen die lijden aan een depressie also have anxiety. ook angst ervaren. Okay, so if that's you here today, don't worry. That's because of Als what's jij dat going bent, on in the brain. dan is dat inderdaad gewoon zoals het werkt. So I want you to see a couple of brain scans, Ik laat jullie een paar brain scans zien, hersenscans. which is where they've taken a picture of the brain like sliced across, looking from above. Dan zie je een plaatje van boven, hoofd zo naar midden, je kijkt zo van boven of erin. And you're going to see something really interesting. En dan zul je iets interessants gaan ontdekken. So you can see here, on this side is a brain of a person who doesn't have depression. En links zie je een brein van iemand die geen depressie heeft. And the different colors shows where there is the most activity going on. En de verschillende kleuren laten zien waar er activiteit plaatsvindt. So if you could say that's a normal type of an active brain, Als je zou kunnen zeggen dat is een normaal type brein, van een actief brein. you can see in someone who's got depression, a lot of the brain is not active. En ja, rechts kun je zien, bij iemand die depressie heeft, is een heel groot gedeelte van het brein niet actief. So their whole brain and their body is just subdued. It's not working as well as it should. Het hele brein is gefocust op één klein dingetje, waardoor je lichaam niet meer werkt zoals het hoort te werken. But another interesting thing is that quite a large part of the brain is starting to shrink, En ook een groot gedeelte van het brein is aan het krimpen eigenlijk, starting to get smaller. kleiner. Don't panic if you have depression. Geen paniek als je depressie hebt. It's not like your brain is kind of shrinking and it's going to disappear. Het is niet zo dat je brein ophoudt te bestaan neemt. It just means it's not working as well as you want it to. Het betekent gewoon dat je brein niet zo goed aan het werk is als dat je zou willen. But the key thing for you to learn from this Wat je hiervan kan leren, is that when someone has got depression, is dat als iemand lijdt aan een depressie, it's a real physical condition of the brain. is het echt een fysieke toestand van je brein. So you can't just tell that person, oh, cheer up, Dus je kunt niet tegen iemand zeggen, je moet gewoon een beetje vrolijker doen. snap out of it. Hup, gewoon even stoppen nou. See the bright side of life and everything will be fine. Kijk eens naar de leuke dingen in het leven, komt allemaal wel goed. Yeah, can you see if there's something really quite
serious going on with the dan zie je brain. dat er echt iets serieus met het brein zelf aan de hand is. And you can now also understand, Dus nu kun je ook begrijpen, now that I explained to you earlier today about serotonin. ik heb je vanmiddag iets verteld over serotonine. So the nerves in your brain all are designed to release serotonin. Dus alle hersencellen zijn gemaakt om serotonine vrij te geven. And serotonin gives you the feeling of well-being. En dat geeft je het gevoel van het goed hebben. So if you've got a brain that's shrinking a little bit, Dus als je last hebt van zo'n brein wat aan het krimpen is, and not working so well in many areas, en die op verschillende gebieden niet zo goed meer werkt, you'll have less serotonin, dan heb je ook minder serotonine. as well as the other chemicals will be less. Net zoals die andere stoffen die minder vrijkomen. So when doctors knew about this maybe 50 years ago, Dus toen artsen dit ontdekten, zo'n 50 jaar geleden, they thought, oh, the solution is to give people a drug that's going to increase the serotonin. dan moeten we die mensen gewoon een medicijn geven waardoor die serotonine wel weer vrijkomt. And it does work, they do work to some degree. En dat werkt tot op een bepaalde hoogte. I don't know if there are people here tonight on antidepressants. Dus ik weet niet of je vanavond bent en inderdaad antidepressiva slikt. They do work, Het werkt, but they don't work in everybody. maar niet voor iedereen. And scientists don't quite know why yet. En wetenschappers weten nog niet zo goed waarom. But let's not worry about that too much. Gaan we nog niet te veel zorgen over maken nu. Let me just show you the next slide. De volgende slide even bekijken. So this is someone with anxiety. Dit gaat over iemand met angst. So that's a normal brain. Daarboven zien we het normale brein. Normal type of activity in all the different areas. Dus een normale hoeveelheid activiteit in de verschillende gebieden. So blue is less, yellow is a bit more. Blauw is niet zoveel, geel is een beetje meer. You can see in someone with an anxiety disorder, Daaronder zie je iemand met een angststoornis, where actually it's like a proper psychiatric condition. waar er echt een psychiatrische aandoening is. To say severe anxiety. Ernstige stress. The red is those parts of the brain that are really just firing like all the time. Maar dat rode, dat laat een gedeelte zien wat continu aan het afvuren is. And I find it interesting that this part of the brain is nearer the back of our head. Ik vind het interessant dat het onderste gedeelte daar, dat is aan de achterkant van ons hoofd. That normally lights up when we are imagining things. En dat wordt normaal gesproken licht dat op wanneer we bezig zijn met dingen aan het ons indenken. So can you see that people with anxiety are often imagining bad things happening or what will happen with this or Daarom that. kun je zien dat veel mensen die inderdaad lijden aan stress zich allerlei dingen al aan het bedenken zijn. Oh, dit zou kunnen gaan gebeuren. So in both those conditions, Dus in allebei de depression and condities, anxiety, angst en depressie. what doctors and neuroscientists believe Wat artsen en neurowetenschappers geloven, that the biggest cause, not all every single cause, but the biggest cause is stress. de grootste oorzaak van deze is stress. And that people haven't learned how to deal with stress. En dat we niet hebben geleerd hoe om te gaan met stress. So it's as if, for both of those cases, people are in fight or flight, sympathetic mode all the time. En dat in beide gevallen mensen de hele tijd in die sympathetische modus zitten. Vechten, vluchten, vechten, vluchten. Yeah? So the cortisol that's been pumped. Dus dat cortisol wat de hele tijd in ons lichaam wordt afgegeven, It's doing a mixture of things. It's damaging some parts of the brain, dus dat doet echt schade aan bepaalde gedeelten van ons brein. and it's overstimulating other parts of the brain. En het overstimuleert andere gedeelten van ons brein. So what's the answer? Dus wat is nou het antwoord? How can we deal with stress? Hoe kunnen we met stress omgaan? Any ideas? Heeft iemand wat ideeën? Meditatie wordt genoemd. Good. Positieve dingen gaan bedenken in denken. So you're correct. The two ladies I heard. There's different solutions that will work for different people, Er zijn verschillende oplossingen die voor verschillende mensen werken. but each of you are instinctively knowing what you need to do to relieve your stress. Maar in ieder van ons werkt instinctief wat jij nodig hebt om jouw stress te verminderen. But I just want to give you some good news tonight. Vanavond wil ik je wat goed nieuws brengen.
And it's to do with neuroplasticity. En dat heeft te maken met neuroplasticiteit. But if I just spell it out to you, Als ik het eventjes uitleg, this is what I want you to take away with you today. dit wil ik graag dat je meeneemt vandaag. That the brain can be rewired Het brein kan opnieuw bedraafd worden and it can regrow en het kan opnieuw groeien at any age. op elke leeftijd. Doesn't matter if you're 50, 60, 70, 80, Maakt 90. niet uit of je 50, 60, 70, 80. Your brain has got this amazing ability to regrow. Jouw brein kan opnieuw groeien. So even if you saw that brain with depression that was shrunken, Zelfs toen we dat brein zagen met depressie wat aan het krimpen was, it can be completely reversed. het kan omgedraaid worden. Science is now proving it without any doubt. Wetenschap bewijst dit zonder twijfel. Even if you've got dementia or you think you may be heading for dementia because your brain is, your memory is going. Zelfs als je lijkt aan dementie of je gaat die kant op. If you do some of those things I tell you early enough, En als je een paar van deze dingen die ik je vertel vroeg genoeg gaat doen, you can even prevent dementia. kun je dat zelfs voorkomen. And do you remember I said to you, you can switch off certain genes? En weet je nog wat ik je vertelde, dat je sommige genen kunt uitzetten? If you think you've got Alzheimer's disease in your genes, Als je denkt dat je Alzheimer's in je genen hebt, even that you can switch it off or prevent it from being switched on. dat kun je zelfs uitzetten of voorkomen dat het aangezet wordt in je leven. But you're going to have to make some great and important choices with your life. Maar het is belangrijk dat je een paar grote, belangrijke beslissingen maakt in je leven. I've been able to help quite a few people over the last few years with this information I'm going to give you. De informatie die ik je nu wil geven, heb ik de afgelopen jaren veel mensen kunnen helpen. The people who've really been helped and have really changed Mensen die echt hierdoor geholpen zijn, echt veranderd zijn. have taken what I've said and seriously changed their lives to make this happen. Die hebben deze dingen genomen en echt in praktijk gebracht om het te laten gebeuren. I've also had people who hear what I say, Ik ken natuurlijk ook mensen die horen wat ik zeg, try it for a few days, een paar dagen proberen. say, oh, it doesn't work. Dat werkt niet. Zeg. No, nothing works with me. Dat werkt niet voor mij. I'm just stuck with this. Dit behoort nou een keer bij me. And there's nothing I can do to help them. En dan is er niks wat ik kan doen om hen te helpen. Listen to the psychiatrist, Dr. Daniel Amen, Luister even naar deze psychiater, Dr. Daniel Amen. who is, you can see he's funny, interesting name. Goeie interessante naam, inderdaad. Amen. Amen. He's done a TED talk, you can watch it if you Hij heeft want. een TED-talk gedaan, dus een keer bekijken. And this is the conclusion of his TED talk. En dit is eigenlijk de conclusie van zijn toespraak. So he's a psychiatrist and a brain disorder specialist. Hij is een psychiater en een hersenaandoeningsspecialist. So even treating things like schizophrenia, you know, we were talking about that this afternoon. Vanmiddag gaan we het eventjes over schizofrenie. Hij is daarmee bezig om dat te behandelen. He says after 22 years and 83,000 brain Hij scans, zegt, na 22 jaar en 83.000 hersenscans. and you might think, why is a psychiatrist doing 83,000 brain scans? Je zou denken, waarom doet een psychiater zoveel duizenden hersenscans? In America you can get away with this, but he does a brain scan on every patient who comes to him. In Amerika kan dat natuurlijk, maar hij doet bij elke patiënt die hij ziet, doet hij een hersenscan. At the beginning and then at, intervals. Bij het begin, en dan halverwege, en dan aan het eind. Anyway, this is what he says. The single most important lesson I have learned Dit is wat hij zegt. De belangrijkste les die ik geleerd heb, is that you can change people's brains. is dat je hersenen van mensen kunt veranderen. And when you do, you literally change their lives. En wanneer je dat doet, dan verander je echt letterlijk hun leven. And he says to everybody, you are not stuck with the brain you have. En hij zegt tegen iedereen, je zit niet vast aan het brein dat je nu hebt. You can change, make it better and we can prove it. Je kunt het beter maken en wij kunnen dat bewijzen. What do you think of that? Wat denk je daarvan? Amen. Very inspiring, Dat is isn't it? inspirerend, toch? Or some of you think, Ik denk sommige typical Americans, Amerikaans, motivation. niet voor mij. If you embrace what I'm going to tell you, Als je echt omarmt wat ik ga vertellen,
it will make all the difference in your life. Dan zal het echt verschil kunnen maken in je leven. So, I am going to share with you, based on all the reading I've done the last few years. Dus ik ga nu een paar dingen met je delen, gebaseerd op al het lezen wat ik heb gedaan de afgelopen jaren. 7 things you can do. 7 dingen die je kunt doen. Which I think are the most important things to change your Voor mij de meest belangrijke dingen zijn om je brein te veranderen. So this is to either transition from having some kind of brain issue to a healthy brain. Dus dit kan te maken hebben met veranderen van een soort van hersenaandoening naar een gezond brein. Or if you're somebody here and you say, actually, I'm pretty good. Of misschien zeg je jezelf, nou, ik zit best goed in elkaar. Thank God, everything's going well in my mind. Dank God dat alles in mijn hoofd best oké is. So how do you keep it? How do you keep your amazing brain? Maar hoe houd je je brein dan zo fantastisch? Right, so. Nou, hier gaan we. Is there any list coming up? Yeah, cool. So, first one. De eerste. I can see all of them there. Ja, daar staan ze achter ons. Any form of caring connection. Het heeft te maken met elke vorm van een zorgzame verbinding. Remember I told you this afternoon that when you're with people. Vanmiddag vertelde ik ook wanneer je met mensen bent. When you feel respected or admired. Als je je gerespecteerd voelt. When you feel like you belong somewhere. Als je voelt dat je erbij hoort. When you feel like you can trust some people. En als je het gevoel dat je mensen kunt vertrouwen. You will be releasing serotonin, oxytocin regularly. Dan komt er serotonine en oxytocine vrij in je lichaam. And your brain, your neurons will thicken and grow. En die neuronen zullen dus dikker worden en groeien, sterker worden. They actually now show that loneliness. Ze hebben nu aangetoond dat eenzaamheid is just as much damaging to your body as 15 cigarettes a day. Dat het net zo schadelijk is voor je lichaam als 15 sigaretten per dag. It damages your brain, it damages your heart. Het doet schade aan je hersenen, het doet schade aan je hart. And they've shown that it's connected to getting Alzheimer's. Ze hebben aangetoond dat het te maken heeft met Alzheimer's. Getting cancer earlier. Kanker vroeg krijgen. And premature death. Maar ook met voortijdige sterfte. People are not designed to be lonely. Mensen zijn niet ontworpen om alleen te zijn. You can be lonely in a crowd. Je kunt alleen zijn in een hele groep mensen. So it's not about being amongst lots of people. Het heeft niet mee te maken met of je binnen een groep mensen bent. It's about connecting with them. Maar om echt verbonden te zijn. It's about opening up your life to a few people. Om je echt je leven open te leggen met een groep mensen. And allowing them to bring healing and love. Om mensen binnen te laten en heling en liefde binnen te brengen. Just on this note, I'm sharing this with one of our ladies here earlier, that vanmiddag heb je zo al gedeeld met iemand hier. Rejection is a horrible thing. Afwijzing is afgrijzelijk. But when you are connecting with people, you make yourself vulnerable to being rejected. Maar als je je verbindt met mensen, dan maak je jezelf dus kwetsbaar om afgewezen te kunnen worden. Let me just share with you some insights about rejection, just quickly. Ik heb een paar korte dingetjes over afwijzing. If I took a knife and I just stabbed you in the arm. Dus als ik een mes zou nemen en ik zou je in je arm steken. Not that I want to do that to Niet you. dat ik dat van plan ben om. But it would be painful, right? Maar dat zou je pijn doen. If at the same time I scanned your brain, your pain areas in your brain would be activated. En als ik op dat moment jouw hersenen zou scannen, dan zou je hier zien dat de pijngebieden in je hersenen actief zijn. That's how it should be. Dat is logisch. But now, again, because of brain scans, Maar door hersenscans they found that people who have been rejected and are carrying pain, hebben ze ontdekt dat mensen die afgewezen zijn en die pijn met zich meedragen, that heart pain that they feel, dat die hartpijn die ze voelen, activates the same part of the brain as if they were being struck by a dat knife. dezelfde gebieden in de hersenen activeert als wanneer mensen met een mes gestoken worden. So I want to share with you that rejection is actually a real pain. Dus ik wil je vertellen dat afwijzing een echte pijn is. It seems to hurt people. People always point to somewhere here. It's like in the heart. Mensen wijzen ook naar deze plek. Het heeft echt te maken met je hart, met je diepste wezen. But when you connect with people, Maar als je je verbindt met mensen,
You risk that you will be rejected, dan loop je inderdaad het risico dat je afgewezen kunt worden. but you've also got to learn that, okay, they rejected me, never mind, not everyone is like that. Maar je kunt ook leren, oké, zij hebben me afgewezen, maar niet iedereen is zo. And you've got to go and find people who can help you to make other En connections. dat je mensen kunt gaan vinden waarmee je echt goede verbinding kunt maken. Yeah? Yes? Good. Now, here's another. I wanted to show you a video on addictions. Ik zou een korte video willen laten zien over verslaving. It's on YouTube, Het staat ook op YouTube. but it's really interesting and eye-opening about how to come out of addiction. En hij laat je echt zien hoe je uit de verslaving kunt komen. So let's have a look at this. We gaan hier eventjes een kijkje naar nemen. Even pauze. Even pauze. Ik weet niet zeker of de vertaling goed doorkomt. Opnieuw, deze is ook best heel snel. Wordt nagezonden, dus je kunt het dan rustig nakijken met vertaling. Oké? Let's go. What causes, say, heroin addiction? This is a really stupid question, right? It's obvious, we all know it. Heroin causes heroin addiction. Here's how it works. If you use heroin for 20 days, by day 21, your body would physically crave the drug ferociously because there are chemical hooks in the drug. That's what addiction means. But there's a catch. Almost everything we think we know about addiction is wrong. If you, for example, break your hip, you'll be taken to a hospital and you'll be given loads of diamorphine for weeks or even months. Diamorphine is heroin. It's in fact much stronger heroin than any addict can get on the street because it's not contaminated by all the stuff drug dealers dilute it with. There are people near you being given loads of deluxe heroin in hospitals right now. So at least some of them should become addicts. But this has been closely studied. It doesn't happen. Your grandmother wasn't turned into a junkie by her hip replacement. Why is that? Our current theory of addiction comes in part from a series of experiments that were carried out earlier in the 20th century. The experiment is simple. You take a rat and put it in a cage with 2 water bottles. One is just water, the other is water laced with heroin or cocaine. Almost every time you run this experiment, the rat will become obsessed with the drugged water and keep coming back for more and more until it kills itself. But in the 1970s, Bruce Alexander, a professor of psychology, noticed something odd about this experiment. The rat is put in the cage all alone. It has nothing to do but take the drugs. What would happen, he wondered, if we tried this differently? So he built Rat Park, which is basically heaven for rats. It's a lush cage where the rats would have colored balls, tunnels to scamper down, plenty of friends to play with, and they could have loads of sex. Everything a rat about town could want. And they would have the drugged water and the normal water bottles. But here's the fascinating thing. In Rat Park, rats hardly ever use the drugged water. None of them ever use it compulsively. None of them ever overdose. But maybe this is a quirk of rats, right? Well, helpfully, there was a human experiment along the same lines. The Vietnam War. 20% of American troops in Vietnam were using a lot of heroin. People back home were really panicked because they thought there would be hundreds of thousands of junkies on the streets of the United States when the war was over. But a study followed the soldiers home and found something striking. They didn't go to rehab. They didn't even go into withdrawal. 95% of them just stopped after they got home. If you believe the old theory of addiction, that makes no sense. But if you believe Professor Alexander's theory, it makes perfect sense. Because if you're put into a horrific jungle in a foreign country where you don't want to be, and you can be forced to kill or die at any moment, doing heroin is a great way to spend your time. But if you go back to your nice home with your friends and your family, it's the equivalent of being taken out of that first cage and put into a human rat park. It's not the chemicals, it's your cage. We need to think about addiction differently. Human beings have an innate need to bond and connect. When we are happy and healthy, we will bond with the people around us. But when we can't, because we're traumatized, isolated or beaten down by life, we will bond with something that gives us some sense of relief. It might be endlessly checking a smartphone, it might be pornography, video games, Reddit, gambling, or it might be cocaine. But we will bond with something because that is our human nature. The path out of unhealthy bonds is to form healthy bonds, to be connected to people you want to be present with.
Addiction is just one symptom of the crisis of disconnection that's happening all around us. We all feel it. Since the 1950s, the average number of close friends an American has been steadily declining. At the same time, the amount of floor space in their homes has been steadily increasing. To choose floor space over friends, to choose stuff over connection. The war on drugs we've been fighting for almost a century now has made everything worse. Instead of helping people heal and getting their life together, we have cast them out from society. We have made it harder for them to get jobs and become stable. We take benefits and support away from them if we catch them with drugs. We throw them in prison cells, which are literally cages. We put people who are not well in a situation that makes them feel worse and hate them for not recovering. For too long, we've talked only about individual recovery from addiction, but we need now to talk about social recovery, because something has gone wrong with us as a group. We have to build a society that looks a lot more like a rat park and a lot less like those isolated cages. We are going to have to change the unnatural way we live and rediscover each other. The opposite of addiction is not sobriety. The opposite of addiction is connection. This video is a collaboration with Johan Hari, the author. Vertaling. Korte samenvatting in Nederland. Het ging over verslaving. En wij denken dat het tegenovergestelde van verslaving is gewoon stoppen met verslaven zijn en niet meer die spullen gebruiken. Maar in dit filmpje laten ze zien dat het eigenlijk een symptoom is van eenzaamheid. Van een gebrek aan gezonde verbindingen met andere mensen. Dat is heel in het kort. Nogmaals, op YouTube staat er met vertaling, het linkje wordt openbaar gemaakt. Great, so just to reinforce that whole idea of connections, being in a place where you're connected with people is so powerful. Dus dit is dan nog onderstrepen dat het heel belangrijk en krachtig is om te zijn op zo'n plek waar je verbonden bent met mensen. And I know in this day and age, a lot of with all the family breakdown and divorce, Ik weet dat in deze tijd met gezinnen die uit elkaar vallen en scheidingen, dat is moeilijk. That's why I think in a church where they have connect groups, home groups, life groups. Dus dat is bijvoorbeeld in een kerk waar ze kleine groepen hebben, celgroepen, huisgroepen. Small groups where you can go, get to know people and open your heart. Kleine groepen waar je je hart kunt openen en andere mensen echt kunt leren kennen. And feel like you belong, feel like you're loved. Een plek waar je erbij hoort en waar je verliefd bent. That's the best way to grow your brain. Dat is de beste manier om je hersenen gezond te laten groeien. So, getting back to our list. Dus we gaan terug naar ons lijstje. The next thing to keep your brain amazing. Dus het volgende ding wat we kunnen doen om je hersenen fantastisch te laten blijven. Is to have a purpose. Dus om een doel te hebben in het leven. Do you all feel like you have a sense of purpose as to what you know you want to do? Heb je dat in je leven, dat je een doel hebt waar je naartoe wilt gaan bewegen met je leven? And purpose changes with different seasons. Doelen kunnen veranderen in verschillende seizoenen in je leven. There was a time when I was, my purpose was to be a great mom to my kids. Er was een tijd in mijn leven dat mijn doel was dat ik een goede moeder voor mijn kinderen zijn. Then my purpose changed as the children were growing up. I just wanted to be a really good family doctor. Dus toen mijn kinderen wat ouder werden, werd mijn doel ook wat anders en toen wilde ik gewoon een hele goede arts zijn. But right now my purpose is to take this message about the brain out to lots of people. En nu is mijn doel om deze boodschap over het brein heel veel mensen bekend te gaan maken. It means some inconvenience. I have to leave my home for a few days. Het kan betekenen dat ik even wat ongemakkelijke dingen moet gaan doen, dat ik eventjes mijn huis uit moet, dat mensen achter moet laten. But I know that God's given me this purpose for while I'm alive on this earth. En ik weet dat God mij dit doel gegeven heeft om nu uit te gaan werken. Do you feel like you have a sense of purpose? Heb je dat gevoel, dat je een doel in je leven hebt? And if you say no, I'm not sure, Als je zegt, nou, ik weet niet zo goed. speak to people who you respect, people who know you, and ask them to help you. Ga dan praten met mensen die je vertrouwt en respecteert en vraag of ze je daarmee helpen. They might see something on you that you can't see. Misschien zien zij iets op jou leven wat je zelf helemaal niet ziet. But you need that to keep your brain amazing. Maar je hebt dat nodig om je brein fantastisch te houden. The third thing Het derde ding, is, I've just called it move. ik heb het gewoon genoemd hier beweging. And when I say move, I don't mean just exercise. Ik bedoel niet alleen maar oefeningen mee. But
you've got to find some way of moving that you're able to do. Je moet een vorm vinden die bij je past. But that also you enjoy to some degree. En waar je ook op een bepaalde manier van geniet. So I said earlier today that dancing is a type of movement Dus ik heb vanmiddag al genoemd dat bijvoorbeeld dansen is een manier om that te is really bewegen good for you. die heel goed voor je zal zijn. It's even found to be better than running. Zelfs gevonden dat het beter is dan rennen. It's found to be better than the gym. Het is nog beter dan naar de gym gaan. So I know you're sitting down, Ik weet dat je nu hier zit, but just try doing this. maar als je gewoon een klein beetje beweegt, Just moving your body like this gewoon in je benen een klein beetje bewegen. when you're dancing. En als je danst, So you can dance at home, je kunt thuis dansen, join a dance group, ga naar een dansclub. but you know what? The muscle fibers, when they move like that, Maar spiertjes, de vezels van je spieren, they're sending a message back to your brain die sturen een boodschap naar je hersenen. that causes your brain to grow. Waardoor je hersenen gaan groeien en ontwikkelen. I don't know how it Ik heb works, geen idee hoe het werkt, but that's how your body is connected. maar dat is hoe je lichaam in elkaar zit. Isn't that amazing? Is het niet geweldig? So, another thing to tell you Dus, volgende om te vertellen, in this area of move als het gaat over bewegen, is there's this substance in our brain. dit is een substantie in ons brein, So I'm going to give you a long name. een lange naam, It's really important you know about. maar je moet wel hiervan weten. Brain-derived neurotrophic factor. Oké. Dat dus, van de hersenen afgeleide neurotrofe factor. Look it up, Google it. Eventjes op googlen. It's released in your brain, Dat komt vrij in je hersenen. and when it's released, it grows new nerve cells En als dat vrijkomt, dan groeien daar nieuwe zenuwcellen, and is believed to actually prevent dementia. waardoor bijvoorbeeld dementie kan worden voorkomen. So if you're over 50 years old today, Dus als je nu ouder bent dan 50 en je bent hier, you're going to really take into account what I'm about to tell you. dan heeft dit zeker met jou te maken. No drug can increase this BDNF in your brain. Geen enkele drug kan dit laten groeien in je hersenen, Only exercise. maar alleen bewegen. So, one simple thing you can do, Eén eenvoudig ding dat je bijvoorbeeld kunt doen. and I have this, another doctor in England who I admire a lot, who's written a book. Een andere dokter in Engeland die bewonderd heeft hier een boek over geschreven. And he has done a lot of research Heeft daar veel onderzoek naar gedaan. and has found that this particular type of exercise that's super good for the brain. Hij heeft ontdekt dat een bepaalde oefening super goed is voor het brein. It's called HIIT. HIIT. I don't know if it's going to come up. Ik weet niet of het erop komt. High intensity interval training. Hoge intensiteit intervaltraining. Okay? You just write it down and you can look it up later. HIIT. Hoge intensiteit intervaltraining. And you know, it's not like you've got to go to the gym and run fast and then slow down and run fast and Niet dat slow je naar de down. sportschool moet gaan om daar te gaan rennen, te stoppen, te rennen, te stoppen. He gives us an example of a patient of his with depression. Hij geeft een voorbeeld in zijn boek van een patiënt met depressie. She was overweight. Ze had overgewicht. He couldn't tell her to go to the gym. En hij kon haar niet vertellen om gewoon even naar de sportschool te gaan. So he just told her to do this. Dus hij vertelde haar, doe dit. He said, walk out of your door Ga naar buiten, loop uit je deur. and just walk for 1 minute. Loop voor 1 minuut. After 1 minute on your watch, stop. Na 1 minuut op je klokje, stop. See which house number you come to. Kijk bij welk huisnummer je gekomen bent. Then walk back to the beginning. En loop terug naar het begin. At this time for 1 minute. En deze keer opnieuw 1 minuut timen. And walk as fast as you can. En even wandelen zo snel als je kunt. Stop after 1 En minute. stop precies na 1 minuut. See which house number you come to this time. En kijk dan bij welk huisnummer je nu gekomen bent. Then walk back to where you began. Loop even terug naar waar je begon. And now the third time, see if you can actually run a little bit. En de derde keer probeer dat je een stukje kan rennen. If you can't run, just walk even faster. En als je niet kunt rennen, loop dan gewoon een klein stukje sneller. And then walk back home. En loop dan weer terug naar huis. He told her, just do this every day. Doe dit gewoon elke dag. Take you 5-10 minutes. Neem je misschien 5 of 10 minuutjes in beslag.
Do you know, after 2 weeks she came back. Weet je, na 2 weken kwam ze terug. She was smiling. Ze lachte. She said, I feel better. Ik voel beter. I feel like my depression's getting better. Ik voelde mijn depressie verminderen. And she was starting to lose a little bit of weight. En ik ben een beetje gewicht kwijtgeraakt. So, this is a very good form of exercise for you to take Het is seriously. een hele eenvoudige manier die je wel serieus kunt nemen. Affects your body, affects your brain. Het heeft effect op je lichaam, maar ook op je hersenen, op je brein. So, a few more things to keep your brain amazing. Nog een paar dingen om goed te werken aan je hersenen. I think I talked about this morning, but it's having compassion, Volgens mij heb ik het hier eerder ook over gehad, maar dat heeft te maken met compassie. being kind Aardig zijn to other people naar andere mensen and to yourself. en naar jezelf. Yeah, I can go on about that for about 10-15 minutes, Ik kan er wel 10-15 minuten over praten. Kunnen we het lijstje erbij doen? and I don't have time. Maar daar hebben we geen tijd voor. But it's just choosing to do something every day that you spoil yourself a little bit. Maar dat heeft ermee te maken dat je bijvoorbeeld jezelf eventjes verwendt. Like me time. Eventjes ik-tijd. Whatever makes you happy for Waar je 15 ook blij minutes. van wordt. 15 minuutjes. Sitting and just looking at the sky, Gewoon even zitten, naar buiten kijken. painting, Even wat schilderen. but not looking at your iPhone. Maar niet even op je telefoon kijken. Because actually that's been shown to cause more stress. Dat heeft laten zien eigenlijk dat het meer stress oplevert. Okay, so that's number 4. Dat was nummer 4. Number 5, Nummer 5. anything where you do something fun and you play and causes you to laugh. Telkens wanneer je aan het spelen of aan het leuke dingen doen bent of waardoor je moet lachen. So whether it's like gathering with your friends and playing a game, Of dat nou met je vrienden samen is en je speelt een spel. even learning a new hobby, Zelfs een nieuwe hobby aanleren. is especially important if you're over 50 Is belangrijk, ook zeker als je ouder dan 50 bent. to reverse any sign of dementia. Om enige vorm van dementie ook dan ook om te keren. The neuroscientists say every year, so maybe on your birthday, Neurowetenschappers die bewijzen nu you choose to do a new hobby or a new sport that year. Neurowetenschappers die bevelen nu aan dat je op je verjaardag telkens een nieuwe hobby kiest en die gaat aanleren. Something new you've never done before. Gewoon iets nieuws dat je nog nooit eerder gedaan hebt. Because initially it'll be hard, it will challenge you, In het begin is het natuurlijk lastig en heb je er moeite mee. but that's the very thing that's going to grow your brain. Maar dat laat wel je hersenen groeien. Okay? And then the 6th thing En dan het 6e ding. is sleep. Slapen. 8 hours sleep is when your brain is going to grow. 8 uur slapen, daardoor groeien je hersenen. And here's some research which you may or may not have heard. Hier is een onderzoek dat je misschien nog niet eerder gehoord hebt. If we have that full sleep, Als we die 8 hours or goede so, volle slaap hebben van ongeveer 8 uur. the neurons in your brain that are all, they're all joined together, En de neuronen die in je slaap groeien, gaan samen groeien. during your sleep, they just gently separate, In je slaap komen ze weer een klein beetje uit elkaar. and there's like a little hoover that goes around in your En brain, het lijkt erop alsof er een soort van stofzuigertje in je hersenen komt, literally sucking up all the toxins from the day. die alle gifstoffen uit je hersenen halen. Je zuigt die weg, je zuigt die weg. But it only will happen if you sleep continuously for about 8 hours. Maar dat gebeurt alleen als je inderdaad die 8 uur op weer goed slaapt. So here's the interesting thing. When they've done some research on people with Alzheimer's, Dus hier hebben ze een onderzoek gedaan naar bijvoorbeeld mensen met Alzheimer. they have got a big build-up of those toxins. Daar hebben ze ontdekt dat ze een grote opeenhoping hebben van die toxische, giftige stoffen. And so now there's a big connection with poor sleep and eventually developing Alzheimer's. Ze hebben ontdekt dat slechte slaap en Alzheimer verbonden aan elkaar zijn. So maybe some of you here saying, oh no, I have bad sleep, I have broken sleep. Zeggen sommigen van jullie, oh nee, ik slaap slecht, ik heb gebroken nachten. How do I fix that? Hoe ga ik daarmee om? Hoe maak ik dat beter? So I'll just talk to you for a few moments on sleep, Ik zal even kort iets meer vertellen over slapen. because I think it's really important. Ik denk dat het heel belangrijk is. In a few minutes, I'm going to talk to you about 2 types of meditation you should plan to start doing every day
from tonight. Dus binnenkort wil ik iets meer gaan vertellen over 2 vormen van meditatie waar je snel en goed mee moet gaan beginnen, vanaf vanavond al. One is called mindfulness meditation, De ene is mindfulness meditatie, and the other one is called mindfulness-based stress reduction. de andere heet mindfulness gebaseerde stressvermindering. And the reason that there's all these extra words with meditation En de reden voor al die extra woorden als het gaat over meditatie, is that if you just tell people, oh, go and do some meditation, dat je tegen mensen gewoon maar zegt, oh, gaan we wat mediteren. there's hundreds of types of meditation out there. Er zijn honderden manieren van meditatie daaruit. Some of them are not good for you. En sommige zijn niet goed voor je. So any meditation where they tell you to empty your mind En elke vorm van meditatie waar het gaat over, maak je gedachten leeg. and focus on a candle, Of focus op een kaarsje. or just sit there with your saying some words again and again, Dus een vorm waarbij je woorden opnieuw en opnieuw moet herhalen. like chanting, Als een soort van chant. hasn't shown to be of much benefit for people. Daarvan is niet aangetoond dat het ook echt iets oplevert voor mensen. And I've read of some cases of people getting worse with those types of Er meditation. zijn gevallen van bekend waardoor het juist minder goed ging met deze. So be careful Dus pas op, and just Google these types. dus als je deze 2 dingen googelt en onderzoekt, And in a few moments, I'm just going to practice on you so you understand what I'm talking about. dus straks gaan we dat eventjes oefenen, dus dan weet ik ongeveer waar ik het over heb. But I just want to share with you just a testimony of somebody who was part of our church Ik wil iets vertellen over iemand die deel was van onze kerk. and how she got helped by meditation. Die baat heeft gehad bij meditatie. So this was a lady who, she was about 30 years old. Dit was een vrouw van ongeveer 30 jaar. For 4 or 5 years, she was troubled with real anxiety. Die al 4 of 5 jaar echt last had van angst. And she would wake up every 2 hours during sleep. Die elke 2 uur wakker werd tijdens haar slaap. So I got to talk to her and I realized that most of her problems are because of the sleep issue. En terwijl we daar aan het praten was, kwam ik erachter dat eigenlijk de grootste oorzaak van haar problemen lag bij het slapen. Because you see, if you don't sleep well, your body's tired, exhausted, Zie je, als je niet goed slaapt, wordt je lichaam moe, uitgeput. and you're more sensitive to fear and anxiety. En dan ben je meer gevoelig voor angst. Anyway, I said to her, okay, I want you to do what I'm going to ask you to do. Dus ik heb tegen haar gezegd, ik wil dat je gaat doen wat ik nu van je vraag. So we got her phone and I found a mindfulness meditation on YouTube. Dus ik vond gewoon op YouTube een mindfulness meditatie filmpje. You know what's YouTube? YouTube ken je. Okay. So I said, when you go to bed, Dus nu als je gaat slapen, put the headphones in your ears, doe gewoon even je oortjes in. and as you close your eyes, just press the button Die ogen dicht, druk op play. and listen to the meditation. Luister gewoon naar dit filmpje. It's about 20 minutes long. Duurt ongeveer 20 minuutjes. I said, eventually you will fall asleep, Uiteindelijk zul je in slaap vallen. and your earphones may fall out. Je valt je oortjes er zelf wel uit, dat is oké. But when you wake up, let's say after 2 hours, En als je dan inderdaad na 2 uur weer wakker wordt, put the earphones back in, doe ze weer opnieuw in. press play, Druk weer op play. and listen until you fall asleep. En luister totdat je weer in slaap valt. And just keep doing this, I said. Blijf dit gewoon doen. First 2-3 days didn't make any difference, De eerste 2-3 dagen maakte het nog geen verschil. but she kept on. Maar ze bleef doorgaan. By about the 3rd or 4th day, she was waking up maybe every 3 hours. Na de derde of vierde dag werd ze na elke 3 uur wakker. Within a couple of days, every 4 to 5 hours. Na een paar dagen 4 of 5 uur slaap. Within 2 weeks, she was sleeping the whole night. Binnen 2 weken sliep ze gewoon de hele nacht. What happened? Wat is er gebeurd? The key was this meditation De sleutel was deze meditatie. was shifting a habit that had formed in her brain. Veranderde een patroon wat in haar gedachten, in haar brein was ontstaan. You see, our brains love habits. Onze hersenen houden van gewoontes. When you wake up in the morning, do you have to think, now should I have tea or coffee? Als je 's ochtends wakker wordt, moet je dan altijd bedenken, koffie of thee? Should I brush my teeth or go to the toilet? Tanden poetsen of weer naar het toilet? You just go into automatic mode, don't Je you? doet dat soort dingen, doe je automatisch. Your brain loves habits. Je hersenen houden van gewoontes. So in this lady, her brain had got used to
Wake up in 2 hours. Dus in het geval van deze vrouw, haar hersenen waren eraan gewend geraakt om elke 2 uur wakker te worden. Somehow she trained her brain like that. We don't worry about how did she get like that. Op een bepaalde manier was het zo ontstaan. Maar nu weet je niet uit hoe dat was gebeurd, maar dat gebeurde zo. We just wanted to break her out of it. Maar we wilden die gewoon tussen breken. So let me just give you an example of how that sort of meditation works. Laat me een voorbeeldje geven van hoe dit soort meditatie kan werken. Basically, when you listen to it, the person who's speaking, Vaak als je hier naar luistert, degene die dingen uitspreekt, he or she will guide you with your breathing die helpt je met je ademhaling. and guide you to pay attention to different parts of your body. Om heel eenvoudig aandacht te geven aan bepaalde gedeelten van je lichaam. But while you're doing that, Terwijl je dat doet, your brain is having a rest. komen je hersenen tot de rust. Your brain cells are not focused on what about tomorrow, what happened yesterday, and all Je the wonders in hersenen our lives. zijn er eventjes niet meer bezig met, oh, moet ik morgen doen, nou wat gebeurt er vandaag ook alweer? Nee. Even that 20-minute break from all those worries Gewoon die 20 minuten even stoppen met al die zorgen, is enough to start to grow the brain and bring healing. is genoeg om je brein te helpen groeien. So are you ready to just experience this for a few minutes? Zullen we even kort proberen samen? Yes? Oké. So if you could just sit relaxed, don't uncross your legs, Ontspannen zitten, even niet je beentjes over elkaar. and just sit relaxed, no particular position. Gewoon even ontspannen zitten. And just close your eyes. Doe je ook even dicht. So I'm going to do 2 things, just for, it's not going to be 20 minutes for you, it's just going to be a few minutes. Dit gaat geen 20 minuten duren, dus doe eventjes kort. So I'm going to get you to first of all focus on your breathing, Dus ik ga je eerst helpen met je richten op je ademhaling. and then parts of your body. En daarna gedeeltes van je lichaam. Okay, now I want you to bring your attention to your breath, Dat je met je aandacht eventjes naar je ademhaling gaat. to the way it's moving in your body, De manier waarop het zich beweegt door je lichaam. wherever you feel it. Waar je dat ook voelt. There's no need to change your breathing Je hoeft dat niet nu aan te passen of te veranderen. or do anything special with Je it. hoeft niks speciaals te doen. Just tune into how you're breathing. Kom eventjes in verbinding met hoe je nu aan het ademen bent. Just allow your body to breathe in and out. Gewoon sta je lichaam toe om in te ademen, uit te ademen. Maybe put a hand on your tummy so you can feel the breath going in and out. Misschien kun je je hand op je buik leggen en voelen dat de lucht van de adem naar binnen gaat en weer naar buiten gaat. You will find that your mind wanders off from the breath. Je zult merken dat je gedachten eventjes wegvliegen van je ademhaling. That's not a problem. Dat is geen probleem. Our mind naturally wanders. Onze gedachten gaan automatisch alle kanten op. But wherever you notice your mind is gone, Maar als je merkt dat je gedachten even weg zijn, gently bring it back breng ze weer even terug. and make it pay attention to your breath. Om even aandacht te hebben bij je ademhaling. Even if your mind wanders 100 times, Ook al gebeurt het 100 keer, just bring it back 100 times. breng het gewoon 100 keer weer terug. And just be kind to yourself. En wees vriendelijk voor jezelf. It's okay if the mind wanders. Het is begrijpelijk als je gedachten heen en weer vliegen. Just bring it back Kom even terug. and just focus on your breath. Let even goed op je aandacht. Op je adem. And now I'm going to ask you to bring awareness to your feet. Je vraagt om nu even met je aandacht eenvoudig naar je voeten te gaan. Bring your awareness to the left side of your body, Even naar de linkerkant van je lichaam. into your left toes. Naar je linker tenen. Do you feel any sensation in your left toes? Voel je iets in je tenen? What can you feel? Wat voel je daar? Maybe tingling, Prikkelingetjes? maybe cramping, Misschien een beetje kramp? maybe warm or cold. Warm of koud? Maybe you can feel your sock. Misschien voel je je sok?
or feel your shoe. Op je schoen. Maybe you don't feel any sensation. Misschien voel je daar niets. There's no right or wrong. Het is niet per se goed of fout. Just feel your toes. Gewoon voel even je tenen. And now imagine you can feel your breathing go all the way down to your left toes. En denk je eens in dat je adem gewoon helemaal naar links onder naar je tenen gaat. And then breathe back up from the toes. En adem dan weer vanuit je tenen. And out through your nose or mouth. En adem dan weer uit door je neus of mond. Just do this in a gentle and relaxed way. Op een rustige, ontspannen manier. Breathing down to your toes. Adem helemaal door naar beneden, naar je tenen. And back out from your toes. Uit, vanuit je tenen. Okay. Then open your eyes. Je ogen wel goed. How did that feel for a few moments? Hoe voelt dat voor die paar momentjes? Relax. Can you see it's so easy? Zie je dat het eigenlijk heel eenvoudig is. It's so simple. Heel simpel. And that's one of the good things of technology is that you can get this right on your phone or your iPad. Een van de goede dingen van technologie, dat kun je gewoon op je telefoon of op je iPad zien. So that was the great testimony from that lady. Dus dat was de getuigenis van deze mevrouw. But just one more thing to tell you about sleep time. Nog één ding om te noemen over slaap. Is that your body loves routine, as I said earlier. Ik zei al, je lichaam houdt van routine. And it loves a sleep routine. Het houdt ook van een slaaproutine. So that they say now, your phone should go off actually it's 2 hours before you plan to sleep. Ze zeggen nu dat je je telefoon moet uitdoen 2 uur voordat je gaat slapen. Because when you're looking at your phone in bed, Want als je in je bed op je telefoon aan het kijken bent, the light coming out of the phone het licht dat uit je telefoon komt, is the same as you being out in the sunlight. is hetzelfde als dat jij buiten bent in de zon. So your brain thinks it's time to be awake. Dus je brein denkt, oh, het is tijd om wakker te zijn. And apparently they say that if you must look at your phone, En ze zeggen dat als je echt op je telefoon moet kijken, you should wear some brown colored glasses zou je van die bruine gekleurde glaasjes op moeten zetten. and then look at your phone. En dan pas kijken. But anyway, switching off your phone 2 hours before is ideal Dus 2 uur voordat je gaat slapen is het ideaal. if you have sleep problems. Als je slaapproblemen hebt. And they also say when you get up in the morning, don't put it on for 1 hour. En ook zeggen ze dat als je wakker wordt, zet hem dan gewoon even 1 uur niet aan. Let your body wake up and just start to relax into the day. Dat je lichaam wakker worden op een ontspannen manier. Do you remember the slide with the lion chasing the gazelle and the chronic stress? Weet je nog dat de slide die we net zagen van die gazelle met die leeuw en die chronische stress? By looking at this before bedtime and first thing in the morning, it's actually bombarding your brain with stress. Door op je telefoon te kijken, zorg je ervoor dat er telkens weer bombardementen van stress op je afgevuurd worden. So you decide what you want to do with your brain. Dus jij beslist wat jij wilt dat er met je hersenen gebeurt. Okay, so nearly time to finish. Het is bijna tijd om af te sluiten. So I just want to finish with some information. Somebody was asking this morning about tongues, speaking in tongues. Vanmiddag gaat het eventjes over het spreken in tongen. Does anyone know what I'm talking? Does anyone not know what speaking in tongues is? Zou iemand dat weer uitgelegd willen krijgen? Okay, everyone knows. Okay, so just very quickly. Oké, misschien wel even. Oh, Ja? We could elaborate a little bit about it. Talk a little bit about speaking in tongues. okay, was it you asked? Yes. Okay. So I just looked up my research. Dus ik heb net eventjes wat onderzoek gedaan. So. Oh, sorry, I said it. I beg your pardon. Yes, yes. So speaking in tongues. Dus eventjes kort over spreken in tongen. The first step before
whole idea of speaking in tongues, Even een stapje terug. is that we have a relationship with Jesus. We hebben een relatie met Jezus. We've said He's the Lord of our lives. We hebben tegen hem gezegd, hij is Heer over ons leven. And the Bible says that when we enter into the kingdom of God, En volgens de Bijbel, als we in het koninkrijk van God komen, God gives us the Holy Spirit to live in us. geeft God zijn Heilige Geest die in ons komt wonen. That's the Spirit of Jesus. He comes to live in us. Dat is de Geest van Jezus die in ons komt. We can't see Him. He's invisible. We kunnen hem niet zien, het is onzichtbaar. But the Bible also says that when we receive Him, De Bijbel zegt dat als wij hem ontvangen, He gives us a gift, geeft hij ons een gave, free of charge, gratis. called speaking in En tongues. dat heet spreken in tongen of talen. In the church, throughout history, there have been some wrong teachings about speaking in tongues. En in de kerk eeuwenlang is er dus ook verschillende manieren van onderwijs geven hierover geweest. I don't have time to go in all that, Daar gaan we allemaal niet naar kijken. but my stance and belief is, Maar dit is wat ik geloof. it's a gift, I believe I have it, and then I can just start speaking. Het is een gave, ik geloof dat ik hem ontvangen heb en ik kan daarin uit gaan spreken. And we have seen this happen in many people over the last 15, 20 years. En de afgelopen 15, 20 jaar hebben we dit zien gebeuren in vele mensen. And the moment they believe they have it, they just are able to form a few words initially. Op het moment dat ze deze gave ontvangen, kunnen ze wat woorden vormen. And their brain tells them, stop it, you're making it up. En het brein zegt van, joh, stop maar, want je verzint het zelf. And we say, no, come on, push through. And then before long, they get a whole language. En uiteindelijk ontdekken ze zelf een geestelijke taal. So it's a heavenly language that we speak. Het is een hemelse taal die wij kunnen uitspreken. And we have full control. En wij hebben daar controle over. We don't go and speak as if we're like out of control. Dus we zijn niet in één keer uit controle of zo. We can start and we can stop. We kunnen daarmee beginnen en we kunnen daarmee stoppen. But the whole point of this gift is that the Bible says many things about it. In de Bijbel zijn heel veel verschillende dingen hierover. But particularly it says that when we pray in tongues, we're praying in ways that we can't understand as human beings. Het belangrijkste is dit, als we spreken of bidden in tongen, dan spreken we op zo'n manier die we zelf niet kunnen begrijpen. But we're praying to God in a language that He gives us. Maar we bidden in een taal die Hij ons geeft. The Bible says that when we pray in tongues, we build ourselves up on the inside. En volgens de Bijbel is het dat als we spreken in deze taal, dat we onszelf opbouwen. Anything else you would add? Dat is oké. Good. So, if you are a Christian, a believer, you should be able to pray in tongues. If you can't, we can help you. Dus als je niet in tongen spreekt, willen we je graag dat je over praten voor je bidden. But here's some research they've done on speaking in tongues. Hier is wat onderzoek wat erover gedaan is. They found that when people are singing gospel songs, Ze hebben ontdekt dat als mensen gospels zingen, van die liedjes, Christian songs, christelijke liedjes, the front part of their brains, which is where we have speech, is het voorste gedeelte van het brein, waar spraak ook in zich bevindt, is activated. wordt daardoor geactiveerd. So in other words, you are a Christian, let's say, and you're singing Christian songs, but intentionally singing or speaking, the front part of our brain is used. Als je christen bent, dus in christelijke liedjes, dan wordt het voorste gedeelte van je hersenen worden geactiveerd. But the brain scans show that when people are speaking in tongues, the front part of the brain is not active. Maar hersenscans tonen aan dat als mensen in tongen spreken, in een andere taal spreken, is dat het voorste gedeelte helemaal niet geactiveerd wordt. In other words, it's not a language, a heavenly language that you can learn, like you learn Greek or Latin or Dutch. Dus het is niet zo'n taal die je kunt bestuderen, zoals Grieks of Latijns of Nederlands. It just comes out of you. Het komt gewoon uit je. But they also have shown that people who pray in tongues, Ze hebben ook ontdekt dat mensen die in tongen spreken, their brain seems to release some chemical secretions waardoor sommige chemische stoffen zich vrijmaken, which boosts the immune system by about 40%. waardoor het immuunsysteem door 40% wordt verstevigd. So there's an effect on your body that even your immunity is strengthened Dus het heeft een effect op je lichaam, waardoor zelfs je immuniteit wordt verstevigd when you pray in tongues. als je in tongen spreekt. So
There hasn't been loads of research on it, Er is nog niet heel veel onderzoek naar gedaan. so I can't give you, lots more information Dus ik kan about je er that. niet veel meer over vertellen. But it's interesting that the Apostle Paul in the Bible says, I pray in tongues more than anyone. Het is interessant dat in de Bijbel zegt, apostel Paulus zegt daar, ik spreek in tongen meer dan wie dan ook. And we know that he was able to overcome all sorts of dangers and sickness, En things. we kunnen lezen dat hij talloze gevaren heeft kunnen overwinnen. And he fulfilled God's purpose for his life. En dat hij Gods doel voor zijn leven heeft kunnen vervullen. So, I'm sure by now all of you want to pray in tongues. Dus nu wil iedereen natuurlijk in tongen spreken. So, shortly we'll close the meeting, and maybe if you don't pray in tongues, we can come forward and Oscar can tell us what to do. But I mean, Sure. Als je straks naar voren wilt komen, we gaan straks afsluiten. Maar als je straks naar voren wilt komen, kunnen we daar wat tijd voor nemen. Dat doen we graag. Great, but I think that's coming to the end of my talk for tonight. Ik kom nu een beetje aan het eind van mijn praatje vanavond. So tonight was all about how to help ourselves overcome stress, anxiety, depression. Dus vanavond gaan we met name over hoe kunnen we omgaan met stress en angst en depressie. Do you feel like you're empowered to know what to do going forward? Heb je het gevoel dat je wat tools hebt gekregen waarmee je vooruit kunt gaan? Yeah. Please say yes or no. Ja, of nee. Because that's what I would love. I would love each of you to do something with your life so that you don't die early. Dus dat is wat ik graag voor jou heb, is dat je iets kunt doen met je leven waardoor je niet vroegtijdig sterft, You don't get dementia. waardoor je geen dementie krijgt, That you live lives that are going to change your nation. waardoor je een leven kunt leiden, waardoor je natie wordt beïnvloed. That is what I would love to see. Dat is wat ik wil.